Opening van het gerenoveerde Mariëgrotje in Park Mariëndaal met een terugblik op alle werkzaamheden. Onthulling Gouden Schild in Klooster Mariëndaal. Maar eerst. Ik ben heel erg blij om hier vandaag te zijn. Ik vind bewegen is verschrikkelijk belangrijk. Wethouder Annelies Visser was zondag 21 oktober aanwezig om de spelers veel succes te wensen in de petankhal te Beek. Daar werd de jaarlijkse strijd gestreden om de Cup van Bergendal, het vroegere hooglaagtoernooi. Equipes uit Leut, Ooi, Groesbeek en Beek gingen met elkaar in de strijd. Een gezellig toernooi en uiteindelijk ging de Bergendal Cup naar Leut. Vanaf 22 oktober is Staatsbosbeheer weer bezig met de houtoogst. Liddy van Zanten, boswachter Rijk van Nijmegen-Zuid, vertelt u waar het in onze gemeente plaatsvindt. Dit jaar zijn we in het bosdeel Klein-Amerika bezig. Ja, en net als eigenlijk in elk jaar is de hoeveelheid ongeveer hetzelfde wat er gezaagd wordt. En zijn we dit jaar ook dicht eigenlijk langs de rand van Groesbeek bijvoorbeeld begonnen. Om te zorgen dat er in de droge periode daar met de machine gereden wordt. Te zorgen ook dat er zo min mogelijk beschadiging aan de paden zijn optreedt. En dan zullen we langzaamaan iets verder van de kern af richting december proberen te zorgen dat die machines allemaal weer het bos uit zijn. Ja. Door de financiële bijdrage van onder andere de gemeente Bergendal en de provincie Gelderland kon men na de Leutse kermis starten met de renovatie van het vriendenkringgebouw te Leut. Ook Stichting Triangel, verantwoordelijk voor exploitatie, beheer en onderhoud van het dorpsgebouw, heeft met een eigen bijdrage in de vorm van geld en inzet van vrijwilligers haar steentje bijgedragen. Schutterij Vriendenkring, eigenaar van het gebouw, kan straks met een gerenoveerd en opnieuw ingericht gebouw haar 100-jarig jubileum vieren. Appelstroop was in de Breeweg kruut. En op de Sterkenberg was appelstroop kroet. Theo Giespers is een echte kenner van het Groesbeeks dialect. Een dialect wat voor veel mensen buiten de Groesbeekse gemeentegrenzen niet altijd goed te volgen is. Hij gaf op donderdagavond 25 oktober in de bibliotheek van Groesbeek een lezing over het Groesbeeks dialect. Het was het eerste hoorcollege in het kader van de lezingenreeks Universiteit van Groesbeek. Ik zie dat een aremoei in. En dat betekent, ik heb gaten in mijn zak. Ze willen hugger afgaan als een gat zit. Ze denken dat ze meer voorstellen dan ze zijn. Kijk maar niet met zo'n afgezakt gezicht, je krijgt niks meer. Met een afgezakt gezicht is een beteuterd gezicht. Ze deden het afproeven met een jonge klauw. Ze maakten het goed bij een jonge klaar. Daar is actie in de hut. Nou, daar is ruzie in huis. Welkom buurtbewoners, welkom vrijwilligers uit de buurt, welkom ook pastoor Van Gestel. Leuk dat u, heel bijzonder ook dat u erbij bent, heel fijn. Vandaag is de openstelling van het Mariëgrotje. De formele, de officiële opening en inwijding, die is pas volgend jaar. Maar we zijn nu toch al zo ver gevorderd met het herstel en de restauratie dat we graag iedereen wilden uitnodigen om hier vanmiddag te zijn. Ja, ik kan denk ik. Deze is hier ook. Alweer bijna 2 jaar geleden, denk ik, hadden we het plan opgevat om het Mariëgrotje te restaureren. Nou, dan zijn we daar een plan voor gaan maken, fondsen geworven, lokaal bedrijven gezocht die het wilden sponsoren.
En nou, uiteindelijk is dat allemaal gelukt. En ook een groep echt vakkundige vrijwilligers bij elkaar gebracht. En die hebben de afgelopen maanden de restauratie gedaan. Onder, ik mag wel zeggen, echt bezielende leiding van Gerrit den Boes. De man die eigenlijk niet genoemd wil worden, want hij doet dat gewoon allemaal heel low profile. Maar dat heeft hij wel echt super mooi gedaan. Samen met een aantal andere vrijwilligers, onder andere Lynn Giebels en Ben Peters. Nou, hebben ze hier elke week aan gewerkt. Ja, prachtig initiatief. Ik vind het heel mooi geworden als ik zo het kapelletje zie en alle mensen hier. En alle uren die Wim en Ben en Lynn en alle anderen erin hebben gestopt, die lonen echt de moeite. Je ziet gewoon dat het in een behoefte voorziet van mensen om even een plekje te hebben, even stil te staan bij hun zorgen of wat ze willen delen op deze plek. Ja, heel mooi. Misschien wel een beetje kippenvel. Ik vind het echt geweldig geworden. Ik ben hier zelf geboren, een paar meter vandaan. Dus ik wist ook het oude, de situatie, die kende ik. Maar als ik dit nu zie, dan mag ik echt trots op zijn. Dat vind ik echt geweldig. En ik had eigenlijk geen voorstelling dat het zo groot was. Omdat je zo vaak langs kwam, een grote haard ervoor. En ook eventjes zo keek, denk je van, klein grotje. Maar dat is toch nog een aardig grotje, moet ik zeggen. Dus een mooi... Mooi onderkomen voor Maria. Ja, toch? Zondagmiddag 28 oktober vond op uitnodiging van de vereniging Behoud Dorpsgezichten de onthulling plaats van het nieuwe gouden schild in de kapel van klooster Mariendaal.
Theo Giesbus gaf een lezing over de geschiedenis van de kloosterzusters en maakte daarbij geen geheim van de conflicten die er destijds met de toenmalige burgemeester zijn geweest. Op 9 mei schrijft burgemeester van Groente naar huis aan zuster Eduarda. Tegen terugkeer van Duitse zusters, als gevraagd in uw brief van 5 mei jongstleden, meen ik vooralsnog bezwaar te moeten blijven maken totdat het standpunt van de regering in deze aangelegenheid bekend zal zijn. Twee zusters die in het klooster gewoond hebben, onthulden samen met wethouder Annelies Visser het nieuwe gouden schild. De tekst op het schild is dezelfde tekst als bij de komst van de zusters op 24 juni 1875. Wat elders opgeschreven had gekund, hè? Maar dat apostrofje, dat wil zeggen dat hier een eetje weg is. Het nieuwe schild is gesmeed door Richard en Bram Kerkhoff. Na afloop was er nog gezellig samen zijn in de gastrijd Groeske. En tenslotte bezochten de zusters het Maria Grotje, wat de dag ervoor geopend was. Geweldig. Ik vind het zo fijn om hier te zijn, want ik heb 40 jaar hier gewoond. Dus, en dan dit mee te maken, geweldig. En veel bekenden heb ik gezien, dus helemaal mooi. Wij vinden dus als congregatie van de Carolus Borromeers het geweldig dat ik vandaag met zussen Annemarie hier mag zijn. Om het schild dan mee te onthullen. Maar ik ben nog blijer met het mooie grotje. Want het doet ons natuurlijk ontzettend veel. Hè? Maria, die beschermt ons altijd. En als we die niet hadden, hadden wij al lang niet meer bestaan, denk ik. Denk je ook niet, Annemarie? Ja, dat denk ik, ja. Dus wij vinden het heel fijn. En we zullen zeker nog terugkomen hier.